Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Krishna Lakpat van Kulturu. En vandaag hebben wij in de studio meneer Maku en meneer Wolf. Meneer Maku, hoe gaat het met u? En meneer Wolf, hoe gaat het met u? Ik denk dat, laat hij eerst beginnen. Met mij gaat het, naar omstandigheden, gaat het een beetje goed. Een beetje. Een beetje. Waarom een beetje? Ja, omdat ik, hoe moet ik het zeggen? Omdat ik ook feeling heb voor zij die, bij wie het niet goed gaat. Toch? En daarom gaat het bij mij een beetje goed. Dus dat beetje is voor mij mijn persoonlijk. Ja. Maar dat andere deel is voor zij die het heel erg zwaar hebben. Ja. Yes, en meneer Maku, komen we bij u. Eigenlijk is het hetzelfde hoor. Ik kan niet zeggen dat het goed gaat. Ik moet ook zeggen een beetje, want u weet wanneer ik om me heen kijk, zoals alle andere echte Surinamers, dan zien wij de afgelopen jaren zoveel verkeerd gaan. En weet u, nergens ter wereld gaan dingen goed, dat is waar. Maar wanneer je merkt dat men dingen bewust verkeerd laat gaan. En dan komen we nu, we zitten nu 4 maanden voor de verkiezingen. Ja? Ja. En nu kan plotseling alles. Straten worden in allerijl niet eens geasfalteerd, want dat noem ik je asfalteren is lap-lapoe. Ja, men plombeert gewoon. Men zijn tandarts geworden van de wegen van Suriname. Ja, de wegen worden gewoon letterlijk geplombeerd. Toch? Men doet gewoon natte vingerwerk. Alleen maar om het volk even zoet te houden, zodat de mensen kunnen denken van de regering is werkelijk in roken, ze hadden de middelen niet. Men liegt. Je weet, ik zeg het altijd, jokken doen kinderen. Kleintjes jokken. Volwassenen liegen. Je moet kijken, nu worden alle permen plotseling schoongemaakt. De minister van OW, die het volk altijd constant uitgekafferd heeft van hoe hij dit niet gaat doen en hoe hij dat niet gaat doen. Nu straft hij het volk niet meer. Nu kan alles. Snapt u? Op het gebied van de gezondheidszorg, kijkt u hoe slecht het gaat in het land. Weet u hoeveel mensen bang zijn? Ze willen niet eens aan denken om ziek te worden. Want dan weet men dat men een probleem heeft. Mensen kunnen zelfs doodgaan. Toch? Kijkt u hoe het onderwijssysteem, wanneer dat de jeugdigen, dat de jongeren, toch, bijna geen zin hebben om te studeren. Dan nemen we die kinderen soms kwalijk. Maar de omstandigheden, toch, kijkt u hoe men een onderwijssysteem door de studenten hun kelen drukt. En ze moeten het maar slikken en voor lief nemen, terwijl het absoluut niet werkt. Ja, kijk naar zaken, simpele zaken, hè? Als de vuile paal. Als je dat niet eens goed kan ordenen. Ja, het openbaar vervoer. Maar mensen komen steeds uitleggen hoe geweldig zij het doen. Nou, laat me mijn grote broer Wolf aan het woord laten dat hij verder kan gaan met de zaken die hij ook al zeker de afgelopen 5 jaar straks constateert.
Yes, meneer Wolff. Als we kijken naar de president is vandaag jarig. En vandaag heeft hij dus ook de startzin gegeven aan de nieuwe gebouw van de politie. Om hem dus te creëren, te maken. Maar er was een hele grote jugu daarbij. En nu zien we dat hij dus bezig is het politiegebouw weer op te zetten. Waar het volk, eigenlijk Pienaar, de mensen, monikaartas moeten krijgen. In uw ogen, hoe vindt u dit? Luister, dat de politie een nieuw gebouw moet krijgen. Ik zou niet zeggen dat het niet moet. Ja. Begrijp je? Ze hebben voorlopig 1 aan de Duisburglaan. Toch? Maar wat nu heel erg belangrijk is de armoede waarin die samenleving zit. En wat doet men? Allerlei populistische projecten probeert men te initiëren, toch? Om het volk te winnen. Maar Asan Neorokoso, een minister van Volksgezondheid, die heeft het over een nieuw ministerie. Ik bedoel, waarom een nieuw ministerie? Dan heb je weer volgens mij een nieuw academisch medisch centrum. Ja. En waarom op dit moment, terwijl het volk honger lijdt, geen medicamenten? Dus if je ziek is no there, naar dede. Dan hebben we een Wanica ziekenhuis daar. Toch omdat zij het niet hebben gebouwd, Absoluut. dan raakt het in verval. Moeten we onder deze omstandigheden verder gaan? Kijk, er wordt vaak gepraat over de criminaliteit. Toch? De mensen van de RBT, die mannen werken zwaar, die mannen rust uit. Ja, toch? zwaar. Maar er worden allerlei commissies benoemd hoe men de criminaliteit zou moeten beteugelen. Maar waarom wordt er niet een armoedecommissie opgenoemd? Hoe gaan wij de armoede oplossen zodat de criminaliteit minder wordt? Toch? Dat man is spannend dat die. En zo zijn er een aantal zaken die echt heel moeilijk zijn. Kijk, maar ik had het zo net over het onderwijs. Je gaat het systeem veranderen. Het is een proces. Je zou met een pilot moeten beginnen om te kijken, lukt het of lukt het niet. Want ook leerkrachten zouden aan dat proces moeten deelnemen. Toch? Maar als je moet gewoon beroepsboom, het gaat niet werken. Dus zo zie je dat deze mannen gewoon politieke kuikens zijn. Het zijn geen, ja, ik weet niet wat ze moeten, politieke kuikens zijn ze. Dus mannen, ja, het maakt je echt wrevelig wanneer je kijkt naar dit soort mensen. Er is geen enkel ministerie waarvan je kan zeggen, ai, Disney. Ja. Maar heb je het ministerie van OW. Alla prespe go. If je auto onderstel nog trangen ijver. Kijk de Koningsstraat. Koningsstraat een heel belangrijke straat. Ja, maar men gaat een bruggetje bouwen ergens. Ja. 8 miljoen. Toch? En dan gaat men daar een lintje knippen. En wie houdt wie voor de gek, hè? Wil men zo het volk pakken? Dit volk. Kijk, dit volk was niet politiek bewust. Maar door alles wat er heeft plaatsgehad in de afgelopen 4,5 jaar, toch? Is het volk bewust geworden? Helemaal. Toch? Is het volk bewust geworden? Kijk, Santok heeft in de tijd gezegd, we gaan die puinhoop van Bouterse opruimen. Maar na 25 zullen we Veldstortplaats Ornamibo opruimen. Want het wordt niet makkelijk. Want men denkt, Tedemawini, dan gaat het anders zijn. Die mannen gaan moeite doen dat de armoede heft op, maar het zit tot hier in een strop. Ja. Dus ze moeten nu gaan kijken hoe zij dat probleem gaan oplossen. Ja. Kijk, laatst hebben ze ook gesproken over Tigri. Toch? Maar we komen zo direct erop, maar goed. Kijk, ik heb hier ook een bericht. Hè. U weet, al jaar en dag. En u weet, ik hou ervan om dingen gewoon open en eerlijk te zeggen. Het is een probleem dat al de hele tijd speelt. Alleen moeten we wel eerlijk zijn dat er wel een beetje beter naar de mensen geluisterd werd. Tijdens de vorige regering dan nu. En juist die grappenmakers die zoveel uit te leggen hadden hoe zij het beter zouden doen. Men luistert niet eens. Men kijkt niet eens om naar die groep die altijd vergeten dreigt te gaan. En dat is de groep van mensen met een beperking. Toch?
Broeder, mijn de laatste directeur van Binnenlandse Zaken, niet dat ik die meneer aanval, maar ik vind, kom met gedegen informatie naar de samenleving, voor mij samenleving sabi, zou doen, voor mij deze maar stem. Kom me niet uitleggen dat jullie getrainde mensen daar hebben, ja, op de verschillende locaties, om de mensen te laten stemmen. Wie zegt mij dat de persoon, die meneer of mevrouw die slechtziend is, ja, niet moedwillig laat stemmen op de VAP? Als die persoon zijn of haar begeleider heeft, waarom mag die begeleider niet gaan? Meneer Anil Koenchbiari, de voorzitter van die doelgroep, heeft het verleden zo mooi uitgelegd. Bij Lebo heeft ingebeld en heeft gezegd van, mijn vrouw is toch jarenlang mijn begeleider. En waarom op de dag van de stemming, ja, de verkiezingsdag, mag mijn vrouw mij niet begeleiden om mij dan zelf te assisteren? Laten de mensen met een beperking, geef die mensen de ruimte om met om met een vertegenwoordiger te komen. Iemand die ze ondersteunt, iemand die ze vertrouwen, toch hun zoon, dochter. Snap je wat ik bedoel? Ja, neef, nicht, tante, oom, klaar. Een familielid of een heel goede kennis die de persoon vertrouwt. Punt uit. Meneer, ik wil hebben dat meneer Wolf mij begeleidt om te gaan stemmen. Klaar. Of meneer McDonald, ja, hij gaat mij, meneer Wolf, begeleiden om te gaan stemmen. Klaar. Maar we willen dingen altijd moeilijk doen. Broeder, geloof me, dat gedeelte, ik heb er helemaal geen goed gevoel bij. En ik denk dat dat ook hetzelfde is met meneer Anil Koenchbiari. Want kijk, hier staat, de democratie in Suriname dreigt een fundamentele recht te schenden. Het stemgeheim. Het stemgeheim toch, broer? Ja toch? Ja. Ja? De Stichting Wan-Okasi, belangenbehartiger van mensen met een beperking, slaat alarm over de nieuwe verkiezingsregels die blinden en slechtzienden ernstig benadelen. Hoe stoppen we aan het regeren? Liefdesman met deze koning aan de eigen begeleider. We houden ervan om dingen altijd moeilijk. Waarom moeilijk wanneer het makkelijk kan? Toch? Want ze moet nagaan. Ze hebben, en daarom gaat men boos blijven worden op wij die de dingen gewoon zeggen zoals de dingen zijn. Maar ik kan het niet anders zeggen. Toch? Want deze mannen komen met allerlei regels om te frauderen. Want als je dat niet wil doen, als je eerlijk en oprecht bezig bent, wil zijn. Het zijn toch vrije, algemene, vrije en geheime verkiezingen. Dan kan je niet aan het recht komen dat de persoon niet wil hebben dat een ambtenaar of een of andere werker toch voor die dag komt zien op wie hij of zij stemt. Nee, laat de man zijn vrouw, laat die zus van die man of die broer van die mevrouw er begeleiden. Klaar. Maar u weet het, we willen altijd het wiel uitvinden. Alleen op de verkeerde manier. Ja, niet? Ja, kijk. Wat je zegt, je hebt gelijk. Maar wat me ook stoort, zijn de staatsbesluiten. Ja. Er worden allerlei staatsbesluiten genomen. Maar ik vraag me af in hoeverre de Nationale Assemblée die onder de loep neemt. Ja. Begrijp je? Ik vind dat de bevoegdheden die de president heeft, toch, te vergaand zijn. Helemaal. Weet je, te vergaand. En dat is, ik vind het jammer. Look hoe bijvoorbeeld die brug over de Quarantijnrivier. Tenminste zou de Nationale Assemblée er wat van helemaal. Maar ook dat gebeurt niet. Kijk, ik ga je een verhaal vertellen. Tigri. Tigri is Surinaams grondgebied. Men heeft er zijn gerechtelijke stappen genomen, internationaal. Toch, men is niet tot een compromis gekomen. Er moest gepraat worden binnen organisaties enzovoort, enzovoort. Maar in elk geval, Tigri is nog steeds in handen van de Guyanezen. En wat doen die mannen? Die mannen bouwen een... Oké, die landingsbaan was er reeds. Ja. Dus die mannen hebben het nu verfijnd. En die mannen gaan nu een school daar bouwen. Ja. Maar in de jaren 60 had Suriname een leger daar. En toen werd defensiepolitie genoemd, DEFPOL. Er is een korte oorlog gevoerd. Het heeft niet lang geduurd. Toch? Waarbij ze zelfs een politieman hebben aangehouden. Maar die man moest allemaal op tijd bakken. En Suriname heeft zich teruggetrokken. Oké.
En dan ga je nu een brug bouwen over de Quarantijnrivier. En dan zegt de Guyanese, Irfaan Ali of hoe die president heet, dat ze Suriname gaan helpen om die brug te bouwen. Toch? Echt niet waar. Los van echt niet waar, maar het belangrijkste is, wanneer ze geld erin hebben gestopt, dan gaan ze ook eisen dat ze recht hebben op de Quarantijnrivier. Igrabu, wie houdt wie voor de gek? Onze vis en hoe noem je het? Onze visnatuur, Ja. toch? Die wordt leeggeroofd. Dan worden er afspraken gemaakt voor 150 vissers die naar een vergunning vragen, Guyanese vissers, toch? Maar de minister heeft die druk gevoeld, toch? Dan maar kickback. Maar wat doen de Guyanese nu? In CARICOM-verband proberen ze te kijken hoe zij toch aan hun trekken kunnen komen. Brada, ano serieus zes rana jong. Een serieus zes rana toch? Ja. Onze mensen hebben vissersboten. Organiseer dat ding. Dat we een professionele vissersvaart hebben. Toch? Dat we genieten voor de miljoenen die exporteren aan vis. Maar wat gebeurt er? Die Guyanese stropen. En ze maken miljoenen aan visexport vanuit Surinaamse bodem. En dan zwijgen wij, we horen hoe moffel. Maar dat kan toch? En zo gebeuren er allerlei dingen die niet door de beugel kunnen. Dan komt men uitleggen dat men Suriname heeft gered. Gered waarvoor? Je hebt Suriname niet gered. Want die tunnel is donker gebleven. Oké. Die tunnel is donker gebleven. Correct. Ze hebben de zakken gered. Ja. En zolang, misschien hebben ze Suriname gered. Ze bedoelen family en friends. Oké. Misschien dat bedoelen ze. Maar die gehele Surinaamse bevolking hebben ze niet gered. Echt niet. Brada. Want wij voelen het in onze zakken. Maar er werd gezegd dat de inflatie Ja, is rommel. van 61 naar 11. Ja, rommel. ja. En wanneer je naar de supermarkt gaat, zelfs in de christelijke kerken, wordt de naam van Jezus niet zoveel genoemd als bij de kassa van de mensen die bedragen. Ja. Dan kan je zeggen dat je Suriname hebt gered. Wie houdt wie voor dat? We moeten eerlijk zijn naar die samenleving toe. Isabi? En ik vind dat die Surinaamse samenleving nu, we moeten bewust worden. Oké, die bewustwording komt wel, procesmatig, maar het moet meer op gang worden gebracht. Isabi? Dan denk ik dat we kunnen deze mannen gewoon wegstemmen, want ze deugen niet. Ze hebben bewezen dat ze niet deugen. Net als Maku zei, er worden strafbare feiten gepleegd, corruptiefeiten. Corruptiefeiten moet je voordragen aan de procureur-generaal. Dat hij het onderzoekt. Maar je begint een commissie te benoemen. En einde van de rit, rest nul. De autori dede. Ja. Geef het aan de procureur-generaal. Maar nee. Een presidentiële commissie moet het onderzoeken. Isabi. En ik bedoel, zo kunnen we niet verder gaan in dit land. Nee, maar. Men zet maar gewoon die samenleving voor de gek te houden. Ja, echt waar. En weet je wat het grappige is? Wanneer men 76 jaar geweest, toch? De VAP, 76 jaar. En toch heeft men a 3 jaar de biggest smart mi taki. Fuko vindt taki de NDP met hun kleine 37 jaar behoren altijd de oude politieke orde en ze moeten niet meer aan de macht komen en al dat soort dingen. VAP, hoeveel keren zijn jullie niet aan de macht geweest? Ja? Zij het in combinatie met de NPS, maar ik heb het sec over de VAP, want jullie komen steeds met dat soort dingen, toch? Wanneer ik meneer Joggi in het parlement eeuwig een grote mond hoor opzetten, hij zou juist een van die mensen moeten zeggen, geloof me trouwens, sorry, ik heb helemaal geen respect voor dat figuur. Echt waar.
Toch? Iemand die zo, weet je, iemand die zich zo walgelijk waardeloos opstelt richting het volk. Want men loopt met het idee dat het volk is dom, het volk achterlijk. Zij alleen, ja, die deel uitmaken van vooral deze regering, naar de Wankoni. Is de grootste stommiteit. Echt waar. Parlementariër Jogi zou zich moeten schamen. Hoe lang zit hij al in het parlement? Volgens mij al zeker 6 tot 7 periodes. Ja, maar 5. Zeker 30 tot 35 jaar. Wat heeft hij bewerkstelligd in die 35 jaren? 30 tot 35 jaar in het belang. Niet in het belang van de VAP. Niet in het belang van zichzelf. Want daarmee alleen is hij bezig. Eigen belang 1. Partijbelang 2. Friends and family belang 3. Of eigen belang 1. Friends and family belangen 2. En partijbelang 3. Volksbelang niet meer af. Gelooft u me, lobby Kodreman. Bij deze gasten. Ja, die jullie zoveel hadden beloofd van de bouwzetting. Zomaar deze city. Juist ja. De vrouwding, de buitenvrouwding, de buitenmansding, de chiefding, de familieding, de matiefding en compé. Een land wordt niet zo geregeerd. Anders zou je draaien van contract. Ja, en dan kom je uitleggen. Kijk, ik zie hem laatst in de assemblee. Dan komt hij namen van meneer Barmisser en meneer Abrahams, ex-ministers. Ja, ook, hoe heet mijn andere broeder weer, die een minister was ten tijde van, oh ja, meneer Miranda. Ja, dan worden die namen genoemd. Alsof de huidige minister van OE niet de slechtste is die de politieke geschiedenis van Suriname ooit gekend heeft. Iemand die totaal niet weet hoe het hoort. Alles en iedereen loopt hij te schofferen en te beledigen en dat soort dingen. En dan moet u kijken, dan, nu slaat hij een, gaat u even met me na als ik lieg. Een hele andere toon. Nu kan iedereen hem bereiken. Iedereen kan hem niet bereiken. Hij is bereid met iedereen te praten, iedereen wordt teruggebeld en al dat soort dingen. De afgelopen 4,5 jaar niet. En people Sernam, dit soort zaken omstrafte me af. Want de mij denkt, iedereen leest dat wat donsma. Una verstand. Kijkt u laatst in het parlement. Ja? Meneer Jogi, uit in het verlengde van de felicitaties richting de Chinese gemeenschap, in verband met het jaar van de slang, moet hij een stomme, waardeloze, achterlijke, domme, oerdomme sneer uitdenken te delen. Richting de NDP-tak. Ja, mensen, maar dan hoop dat, wat u weet, slangen houden van ratten en ik hoop dat ze die paarse ratten opeten. Meneer Jogi, kom leg je aan uit. Zijn niveau. Ja, oké. Juna niveau. Maar hinder Jogi, ja, mima kutegi dat. Ja, Juna niveau. Jij zit daar alleen maar om jouw zakken te spekken. En wie speelt mij niet? Ik hou elkaar niet mee. Want na schrijf zijn motegi. Je bent de meest waardeloze parlementariër ooit. Tangan noem je maar verstaan van VAP Potibaka. Want kijk daar in Saramaka. Wat doe jij daar? Je steelt en rookt. Je tangen schoolterreinen. Speelplaatsen van kinderen. Om te zien hoe waardeloos jij bent. En wanneer mensen over deze dingen praten, dan moet Maku uitkijken. Dan moet Kon uitkijken wat. Zolang wij de waarheid spreken. Toch? Zijn we niet bang voor niemand. Jullie hebben zo uitgelegd hoe jullie beter zouden doen aan de regering Bouterse dan de NDP. Wat hebben jullie beter gedaan? Wat hebben jullie beter gedaan? En ik blijf erbij, mijn lobbyfamilie. Want chief 39 jaar. Iedereen kan karen wan bidisman. Nou, als je op 76 jaar. En 76 jaar lang aan het doen noti. Dat daar jong boy of een jong meisje voor 37 jaar nou in potbroko. Tuurlijk want te fout Becky. Toch? Want er zijn mensen, waar ter wereld worden er geen fouten gemaakt. Maar broeder, u weet nog, in de aanloop naar de verkiezingen voor 2020, nee, Saramas Bentaki, we hebben een 3-team klaarstaan om over te nemen. Vandaag en de dag wordt er gelogen, want dat is het handelsmerk van de VAP. Er wordt gelogen dat ze niet wilden overnemen. Nee, de NDP kon salarissen niet betalen. Daarom hebben ze eerder overgedragen. Wat een leugen. Er was ook geen geld in de staatskas, toch? Ja. Ze spreken op een gegeven moment, heeft de president niet eens door dat hij zijn eigen leugen bestraft door te zeggen dat het niet waar was. Ja? Wie moet wie nu geloven?
Dus dat is wat er speelt. En mijn biggie brother Wolf hier, toch als gepensioneerd politieman weet hij helemaal hoe het vroeger was. En het probleem dat vele politiemannen en vrouwen nu hebben. We weten dat het een andere tijd is. Maar het is zo net aangehaald. U weet, Suriname is klein. Dus ik weet hoe de politie dag en nacht met man en macht werkt, met kunst en vliegwerk om ons te beschermen, om ons te beveiligen. Maar hij heeft laatst voertuigen laten halen. Ja. Weet u hoeveel van de voertuigen al in de garages zijn van mensen? Want het heeft nog niet eens een opschrift van politie en alles. Dus men bestelt bijvoorbeeld 150 auto's. En 50 gaan naar de politie. Die 100 worden uitgedeeld aan matiseren. En dan moet u kijken, allerlei geweldige voertuigen. Toch? Ja, tuurlijk. De gespecialiseerde diensten moeten goede voertuigen hebben. Want als je race bakon vormen of bakon te crimineel want rovers, dan in elkaar race gaan we een pro-boxen naar de bakka. Toch? Maar broeder, voertuigen zijn gewoon besteld. Heb ik mij laten vertellen. Door mensen die het kunnen weten. Terwijl er helemaal geen openbare aanbesteding is gehouden. En die voertuigen zijn ook, vele van dus onder de noemer van de politie, ministerie Juspol, zijn voertuigen geïmporteerd, gekocht en doorverdeeld naar vrienden en families. Daarom ziet u niet bijna niemand rijdt meer een kleine Fits of een Ist. Of like van mij dat hij rijdt met je oren op budget. Nee. Alles maar een Ranger en Raptor. Vraag ze hoe ze eraan komen. Ja, kijk, hij heeft het over die 150 voertuigen. 150 voertuigen lost de criminaliteit niet op. Oké. Je moet een goed beleid uitoefenen. Ja. Een goed beleid in elkaar zetten. Wil je de criminaliteit beteugelen? Helemaal. Ik heb geleerd. Als je de criminaliteit in Paramaribo beteugelt, gaat de criminaliteit zich verplaatsen. Ja. Toch? Ja. En het heeft zich bewezen. Coroni is geen district waar je hoogwaardig criminaliteit hebt. Toch hebben 6 jonge mannen een Chinees beroofd. Toch? En het zijn geen Coronianen. Toch? Coronianen gaan het niet doen. Het zijn geen Coronianen. Dat ding heeft zich toch verplaatst. Toch? Laat men al die veiligheidsmannen terugbrengen in het korps. En een goed beleid maken. Dan zal je zien dat er toch een beetje verandering komt. Maar iets dat heel belangrijk is. Als je de criminaliteit niet probeert te beteugelen. Toch? Een crimineel die met biggie money. Denk je dat hij van dat pad zal afstappen wanneer het gaat beteugelen? Ah no, man gwent met een biggie money ba. Terwijl als je nu begint in te grijpen, dan man nog gwent a biggie money. Helemaal. Toch? De grote boys, dat usabi. De grote boys, de man dat met de biggie money. Maar abchima die nauwelijks moeten aan scoren banji. Amang beroof, amang met 6.000 euro. Weet je hoe die man zich voelt? En als je dat niet kan indammen, als je dat niet kan begeleiden, dan wordt die 6 euro, 6.000 euro, wat 20.000 euro, want amang kon ven als je het ba. Weet je? Weet je wat dat betekent, brada? En kijk, die mannen zijn op dit moment zeer gevaarlijk bezig. Ik hoor die mannen horen en houden jongere meetings. Toch? Om hun beleid te promoten. En jongeren die zich niet met de politiek bemoeien, zitten ernstig te luisteren. Ja. Maar dat wil niet zeggen dat ze het niet in hun zak voelen. Dus wanneer ze niet met de vingers wijzen, toch? Naar de vorige regering. Waarom zeggen ze niet wat ze voor de onafhankelijkheid hebben gedaan? Dat moeten ze ook vertellen aan die jongeren. Toch? Dat de bronfoto toe. Ze hebben Abaisa onschuldig doodgeschoten. Begrijp je? Maar dat gaan de jongeren niet horen. Maar de jongeren gaan alleen maar horen corruptie, vorige regering. Ja. Kijk, ik heb wat gelezen laatst. Hoefdraad
is beschuldigd geworden dat allemaal roof en staatskas, want zo wordt het gebracht. Toch? De rechtercommissaris heeft geen termen aanwezig gevonden om Hoefdraad en voor de rechter te slepen vanwege verduistering. Toch? Maar wat gebeurt er nu? Het geld dat Hoefdraad heeft genomen of geleend bij de centrale bank is gebruikt voor een aantal ministeries die het nodig hadden. Toch? Maar wat gebeurt er nu? Ze hebben 1 miljard geleend bij de centrale bank. Het is dezelfde manier van Hoefdraad. Maar men zwijgt als het graf. Helemaal. Isabi, men zwijgt als het graf. En het is al een jaar dat de man op je ammonie dat die. Toch? En hoe moeten we dat noemen? Huh? Hoe moeten we dat beoordelen? Kijk, olieprijs. Ik weet niet hoeveel het nu is hoor. Maar je kan zien dat die minister ook een politieke kuiken is. Want je kan nooit de uitspraak doen. Ja, als we de government take verhogen, hoeft het volk het niet te weten. Ja. We zijn toch volk? We vieren toch? Een andere regering moest dat gezegd hebben. Ja, Isabi. Dus zo zie je dat die mannen ze zijn politiek zwak. Ja. En dan doen ze allerlei onverantwoordelijke uitspraken. En dat is heel erg jammer. Het buitenland kijkt naar ons. De mij lafono. Nou, dan denken we dat we geweldig zijn wanneer we zitten op die internationale vergaderingen. Maar de mij lafono. Want die mannen hebben allemaal hier een inlichtingendiensten om te weten hoe het geweld en zeilt in Suriname. Bouterse is veroordeeld. Suriname heeft een schouderklopje gehad van rechtsstaat. Maar wat daarna is gebeurd met alle andere vormen van corruptie. Ik hoor niets van Nederland meer. Nee. Over rechtsstaat en dat soort van zaken. Ik hoor het niet meer. Kijk hoe lang. Alleen van Bouterse was een rechtsstaat. Isabi. Dus men is helemaal. geweldig verkeerd bezig. Dat men zelfs lang die ex-kolonisator. Helemaal. Men is gewoon bezig met herkolonisatie. Ja. Dat is wat mij doet. Nee, Luku, je takasan voor een benzineprijs. Het houdt maar niet op, want kijk, even naar de boom, voor zover gezegd, dan wel liter op benzine kost 50 SRD. Want als de prijs van unleaded 43,76 is, en de prijs van diesel, dat diesel zou juist moest bij morgen op de productiesector. Maar deze regering ging het prak op lauwe volk op weg naar 2020. Hoe dit land weer productief gemaakt gaat worden. Hoe ga je de productie opvoeren? Wanneer de grootste basis, een van de grootste basiselementen, toch? De diesel voor de dieselprijs, voor de machines en al dat soort zaken, steeds hoger is dan de prijs van unleaded. Dekyo krabasi ano sheng, masapemba ano sheng, begadoti ano sheng, natampum fui ala. Is dat dan goed beleid? Nee man. Maar wanneer we praten over goed beleid, dan moet je eigenlijk zeggen, Taki, Nederland is stokdoof en de brengt Moros TV onder. Zodat ze zien niet dat niks goed gaat in het land. Vanaf deze, laat maar netjes blijven, uilskuikens, deze oranje politieke uilskuikens hebben overgenomen. Toch? Daar heb je die kleine schreeuwkippen van ze en schreeuwkuikens van ze. Toch? Van de Mexico-straat. Alhoewel, ik heb mogen begrijpen dat een vrachtwagen qua prijs gaat ik zijn zomaar. Mijn opa gaat probleem. Want wie aanzegt moet beziggen. Toch? Zo is het. Kijk, men heeft het hier over de Amerikaanse schoonmaak van de overheid. In Suriname is onlangs weer van mijn hemel de man is op. Ja, je hoeft het niet te vragen, hè? Dagoblad Suriname. Ja, mooi zo. In Suriname is onlangs het zwaar mislukte public sector reform programma uitgevoerd. Het was een PSR op zijn kop waar alles ondersteboven was. Wanneer doet deze regering iets corrects? Dat je ras neer voor de meren. De Surinaamse overheid is al sinds de jaren 70 overval door het WTY, luistert u goed, Lantipai-beleid
van de regeringen onder de NPS. OVAP, jullie waren niet samen in die regering, no? Ziet u het lage, slangachtige van deze mannen. Toch? Daarom trek ik die zo lang. Precies hoe die sissende slang doet. Precies zo doet de VAP, hun voorzitter, de president, iedereen. Men liegt en bedriegt alsof dit volk de geschiedenis niet meer kent. En daarom moet u kijken, men is constant bezig met geschiedsvervalsing. Ja toch? De jongeren, ze moeten dit niet weten, ze mogen dit niet weten. Toch? Want, wanneer je praat over onder leiding van de NPS en de VAP hebben toch in de politieke geschiedenis het lang samengewerkt. Oh, maar nu wil je alle schuld schuiven. NPS, mi hoop ulees abericht disi. En mi hoop wel luku a uitzending disi. Voor uw volk van de man disi. E beren junu. Toch? De president en zijn partij, ze willen altijd doen alsof zij het beste voor hebben met dit land. Oh ja, no? Suriname is nog nooit zo slecht bestuurd als nu. Als vanaf 25 mei 2020. Weet je hoeveel mensen niet kunnen wachten op 25 mei 2025? Aboom. Ja toch? De NPS had geen beleid van ondernemerschap. Oh, de VAP wel. Daar moest de NDP komen om bruggen te komen bouwen. Om ziekenhuizen te bouwen. Om vrouwen het zelfbeschikkingsrecht te geven. Om het SNF te openen. Om allerlei zaken te openen. Zoals staatsolie waarvan de VAP nu doet. Alsof zij de grooteigenaren zijn. Toch? Zij zijn de beheerders staatsolie naar VAP. Elke avond wanneer de president naar Lelydorp rijdt of waar hij naartoe rijdt. Ja? Vouwt hij staatsolie op en hij komt in de zakken naar Abing. Dat is het beleid van deze mannen. Men liegt en bedriegt. Kijk, wanneer staatsolie een documentaire de deur laat uitgaan. Niet 1 seconde wordt de naam van Weilen Desiree Delano Bouterse genoemd. Het is enkel en alleen VAP'ers die genoemd worden. Men doet overkomen alsof alleen maar alles uit de koker en de hersenen. Natuurlijk geef ik meneer Jarab credits voor dat hij de eerste directeur is geweest. Hij heeft beleid gemaakt. Hij heeft beleid gemaakt, ja. Tuurlijk. Maar waarom kan de VAP ook niet mans genoeg zijn om te zeggen van, het is niet alleen, want en Jarab heeft die toestemming om op te starten nog van iemand gekregen. Is meneer Jarab met zijn spaarcenten begonnen? Nee toch? De overheid, de toenmalige overheid heeft toch gelden vrijgemaakt. Zodat staatsolie opgezet kon worden. En wie was de leider op dat moment? Ja toch? Ja, toch, het was toch de revolutionaire periode. En wie was de leider van de revolutie? Ja, was het meneer Jarab of was het meneer Zandoki? Was het meneer Jogi? Was het meneer Kayatin? Was het meneer Van Samson? Weet je, we moeten ophouden met dit soort dingen. We blijven maar doen alsof de VAP alle wijsheid. Kijk, die moesten hun eigen partner. Daarom hoop ik dat de NPS hun ogen geopend zullen zijn op politiek gebied. NPS, want zo lees mij ook uit op Masabi. Want in de NDP, dat krasif pichi. Ik hoop dat ook krasif pichi deze ook te maken, want het moet niet bij podiumtaal blijven. Toch? Ze zien niet graag dat jullie groeien. Hetzelfde wat mij ook probeert te doen binnen de NDP. Ik zit niet hier te praten als NDP, maar als Surinamer. Ja, en de kleur paars is mijn kleur, ja. Want in het verlengde, toch, ben ik NDP'er, ja, maar ik zit niet hier als NDP'er. Want, wanneer ik dingen moet zeggen die de NDP raken, zodat ze het beter kunnen doen, straks wanneer het volk ons weer een regeermacht heeft, dan moet dat kunnen gebeuren. Maar mensen zijn alleen maar blind om posities in te nemen en al dat soort zaken. En wat gebeurt er met dat? Je mag 3 titels voor je naam hebben en 3 titels achter je naam. Indien jij niet de juiste feeling, niet je hart op de juiste plek hebt voor land, volk. Ja? Dan gaat het niet lukken hoor. Je moet je hart op de juiste plek hebben voor land en volk. Toch? Laat de VAP mij 1 steen wijzen, want ze kafferen de NPS uit. Maar wat heeft de VAP gedaan? Ten faveur van land en volk in hun 76-jarig bestaan. Noti.
En deze mannen zijn al lang bezig met het plan om over te nemen. I don't know. Niet nu. En ze hebben het geduld van Job gehad. En kijk wat ze nu doen. My brother. Ik hoor mevrouw Matura tegenwoordig niet. Toen meneer Santoki parlementariër was, neef. Je hebt me even dus 1000ste gram kook bij onderschep. Meneer Santoki hij sprong bijna op de tafel daar voor mevrouw Simons. Toch, toen ze parlementsvoorzitter was. Kijk hoeveel honderden duizenden kilo's zijn gevonden. Want we houden de telling niet bij, volgens ding. Ja. Maar er zijn genoeg mensen die telling bijhouden. Ja, toch? Gelooft u me? Ja? En je hoort niks. Kijk u, de zaak van het vliegtuig. Je weet toch, men in het landingsgestel van het vliegtuig 600 kilo cocaïne. Is geen 6 kilo. Nee. Ja, is geen 60 gram. Is geen 6 gram. Is 600 kilo. Kijk u de duizenden kilo's die zijn gevonden in een loods daar in Nikeri. Al die plekken. Ja, die droppings en al dat soort zaken. Kijk hoeveel duizenden kilo's, wel honderden duizenden kilo's zijn gevonden. Tussen 25 mei 2020 en vandaag 3 februari 2025. Ook in België toch? Oké. België, Spanje, Frankrijk, noem maar op. Ja, niemand, nee, nu mag het. Want dat is wat je wilt. Wie zwijgt stemt toe als je niks zegt? Dat wil dat zeggen, er is een gedoogbeleid richting die mensen. Toch? En dan heb je vaak dat mensen vinden van, ja, maar kom maar, non tak erover. Wel, nu wel het tak erover erg. Want wij zetten, door niet te handelen op de correcte manier, zetten wij het land in een kwaad daglicht. My brother, Suriname wordt niet zomaar gezien als een failed state. Tuurlijk, het zijn niet de burgers. Toch? Maar het zijn de bestuurders die maken dat een land een failed state genoemd kan worden door anderen. 100% met je eens. Kijk, Marco heeft al heel veel gezegd over drugs. Ik wil het even weer hebben over die benzine kwestie. Ja. Het grootste deel van de burgers aan de basis, die maken gebruik van particuliere bussen. En waarop rijden particuliere bussen? Rijden ze op water, ze rijden op diesel. Oké. En als je het nu gaat verhogen, toch? Heb je toch het volk dieper in de put gebracht. NVB heeft wel zijn prijzen verhoogd. Ja. Laatst. Oké. Businessman om een paaienmoro, waardoor kinderen ook niet meer naar school gaan in sommige gebieden. Weten die mannen dat niet? Ja? De bussen zijn de belangrijkste op dit moment voor ieder. Maar de man is spang en interesseert ze niet. Kan zo weinig verdomme. Dat zijn de populistische projecten waarmee ze bezig zijn. Ja. En het jammerlijke ervan is, als je een jongere vraagt, dan zegt die jongere van, boy, ik ben niet bemoeid aan politiek. Maar ze vergeten dat als je niet bemoeit aan politiek, a politiek is bemoeid aan jou. Helemaal. Want je voelt het in je zak. Absoluut. En wat doen deze mannen? Ze houden onder onze meetingen waar ook jongeren, veel jongeren bij betrokken zijn. Ja. Ja. Dan deed je de jongeren informatie. Toch? Waardoor de jongeren het gevoel krijgen dat de vorige regering het land heeft verpest. Maar het is niet waar. Kijk, ik weet één ding. Deze Bouters had eens gezegd, dat was 2015. Hij heeft gezegd, we hebben de verkiezingen gewonnen, maar we gaan een moeilijke tijd tegemoet vanwege de wereldcrisis. Toch? En toch heeft hij alle moeite gedaan dat Unopina. Maar de VAP en Hartwara en Trawanten en de vakcentrale verraders, zo noem ik ze, toch? Hebben hard gewerkt om dat beleid van Bouterse te saboteren. Absoluut. En dat Mickey een onafhankelijkheidsplein, de vergadering, de meetingen hoort drapen. Centimeters lef in iemand naar boven als pang. Omdat onze mensen die politiek bewust waren. Ja. Maar Bigis Mataki, Alasani naar Boonsani. Helemaal. Het is gebeurd. Die daarna deed Usabi toch?
Met de onafhankelijkheidsplein morgen. Weet je? Dus al dit soort dingen. Jongeren moeten ook een stukje bewustwording onder de jongeren moet ook gaan plaatsvinden. Zodat wanneer ze morgen gaan overnemen, toch, dan moeten ze niet op hoe zeg je, een zwakke fundering. Dan moeten ze niet gaan overnemen op een zwakke fundering. Anders een fundering dat we stort into. Toch? Het moet een stabiele Suriname zijn. En daar moeten wij aan werken. Begrijp je? Daar moeten wij aan werken. Kijk. En meneer Aden. Toch? Op dit moment is Aden de man, ja, hoe moet ik het zeggen? Is een technocraat. Amafara. Toch? Amafara. Die man heeft een boek geschreven van 500 verworvenheden van de NDP. Toch? Ik wist het ook niet, brada. Toch? Dat de NDP zoveel verworvenheden heeft. En toch hoor je. Ja. Toch hoor je. En ze hebben de staatskas geroofd. Toch? En nu, wat doet men nu? Om 2 computers of iets dergelijks hebben ze die man opgesloten. Ja. Die man is in vrijheid gesteld. Het OM gaat in hoger beroep. Toch? En als de rechter beslist in het voordeel van het OM, dan is een Adense ambtsperiode afgelopen. Ja. Want jij heeft een vonnis op zijn naam. Hij kan geen minister worden, hij kan geen president worden. Toch? Hij moet maar een baan zoeken. Maar dat is het dus. Is dat niet? Maar we zien dan nog dat bepaalde... Maar, er is een maar. Er is een maar. Als we een sterke president hebben, dan geven we hem gratie. Toch? Want die veroordeling van Aden zal berusten op een politieke veroordeling. Toch? En dat kan je, ja, hoe moet ik het uitdrukken? Je kan doen Aden Songasani. Want hij is een man die veel kan betekenen voor Suriname. Ja. Zet parkeer Aden even. Centrale bank. Meer dan 60 miljoen heeft men verduisterd. Oké. Wanneer er niks morgen. Oké. Geld is gesluist, een deel van het geld is gesluist via een markt. Toch? Ze hebben de toestemming gehad om het terug te betalen. Maar toch is toch schuldheling, opzetheling? Ongebruikelijke transactie? Dan moet de overheid, dan moet de justitie ingrijpen. Vreselijk hoor. Maar wanneer er niks morgen is dat niks op zak. Nee, niks op zak. Dat wampje televisie of wampje computer, waarbij Aden heeft gezegd, ik wil ervoor betalen als ik fout ben geweest. Nou, die was schroef en jammer. Maar als Aden had gezegd, VAP, ik verlaat de NDP en ik kom bij jullie, dan was deze zaak opgehouden te bestaan. Hey, unom libiso ng Oost-Rivia. Laf en laag in het land. Boy, unom libiso ng Oost-Rivia. Ja, politiek laf en laag zijn wij in het land. Ja, laat men ook niet vergeten, mensen. Mina, Chiwang, voor mij beetje berajaso. Toch? Maar vanaf mij kom. Ik heb het niet meegemaakt bij het front. Ja? Want na 87 mocht ik stemmen. Toch? Ja, want de eerste keer was ik in het binnenland en zo, dus toen heb ik niet kunnen stemmen. Ja, 87 mijn stemballa. Daarna kregen we meneer Kraag, Weidenbos. Ja toch? Venetiaan weer, 3 periodes. Daarna Bouterse. Geen enkele van die presidenten, hoeveel kritiek de samenleving ook op staat. Dan moet men niet komen uitleggen, ja, social media was er toen nog niet en zo. Nou, social media was er niet, maar dat was het nog erger, want dat zijn men die mensen die dingen gewoon in hun gezicht. Ja? Dus dat van, er was toen geen social media, die vliegen er niet op. Juist zo men het volk nu
makkelijker moeten informeren, beter moeten informeren, eerlijker en oprechter moeten informeren over alles wat er gebeurt. Maar je moet kijken, het volk moet steeds gissen en zaken vernemen vanuit commissies en al dat soort dingen. Social media vertelt het volk veel meer dan de president, de vicepresident en de totale ministerraad. Maar je hebt duizenden commissies, je hebt duizenden werkgroepen. Ja? En mensen verdienen, meneer, er zijn mensen die in meerdere commissies zitten hoor, en meerdere werkgroepen. Dat wil zeggen meerdere salarissen. Ja? Politieke vriendjes en vriendinnetjes worden gewoon openlijk gehuisvest. Wie is Idomoro Bakairi? Geen probleem. Je zit in tig commissies. En dit geldt niet alleen voor de VAP. Oh nee, echt niet. Dan zou ik niet eerlijk zijn, of dan zijn wij niet eerlijk hier. Ook de AWAP. Wanneer ik zie dat mensen daar rennen naar een leider, dat misschien een leider zijn discreet, dat niet kan. Zo ik weet dat man is, want een leider zegt dat hij in beleid dat hij helpt maken, want we moeten niet vergeten. De AWAP is even schuldig. Ik wil niks horen. De AWAP is even schuldig aan dit desastreus beleid. Waarvan jullie constant kletsten over de vorige regering. Die gaat om. Bijna verkiezingen doorbakken. Let op ook verkiezingen. Nee, klets vorige regering. Heb je Biden ook ooit horen kletsen over Trump? Heb je Trump ooit horen kletsen over het beleid van Obama? Heb je Obama horen kletsen over het beleid van George Bush Jr.? En ga zo maar door. Nee toch? Nee. Wij alleen zitten hier te kletsen. En Nederland, het Koninkrijk der Nederlanden, ja, met name politiek Den Haag, die zijn de grootste splijtswammen. Want ten tijde van de regering Bouterse en andere regeringen waar men niet van houdt, dan moet je kijken hoe men de mensen steeds vergruisde. We waren steeds te bezig de mensen te vergruisen. Nu er een super waardeloos beleid, oranje waardeloos beleid. Meneer, kijk hoe de president zei, hij met pakketten bouw je een land niet op. Wat doet hij nu? Voetbasket. President, wees van dom. Aan een pakketje praat hij. Jullie komen in met 25% en al dat soort dingen. Een pakketje praat hij. Nu is het nog erger. Mensen unogoju ID-kaart naar de man die unogoju ID-kaart aan mijn bejunu. Ja, mijn bejunu. Want nou een systeem voor loku kom. Want de parties na no in verkiezing. No mekisma bayu stem bunko pupurai anu. Ja. Ogomeku ID-kaart mensen. Ja. Dis im ABV kan stem. AI-ID. No bouw tap vazanding paspoort naar rijbewijs. Zorg dat je ABI-ID. Ik heb begrepen hoeveel duizenden ID-kaarten daar liggen. Bij het CBB. Mensen, isaptak inuante imeki ID-kaarten kan je omelezi ibek of go luku. Go baka. I want stem. Nee, ano I want stem. I moest voor stem. Want stoppen aan zijn man niet go stem jaren. Mi weet ik baf politiek. Oh ja no? Teino stem dat want dat you yep hoor attack regering die na in a zadel. Instant, ja. Je hoor instant. Je want met de quiz moro. No me grapje. Luku van de saka de NPS aan zijn Euroko samen. Dat je denkt dat de menen naar jou. Mino denki. Mensen omgo fugo meki go check op papieren. Omdat hoe het weer een wettelijke ter inzagelegging. Toch? Ik vergeet even uit de eikbaar, maar dan dit is eikbaar. Ook kom mensen, go luku jutori. Want anders zou het moeilijk aan de verkiezing. Voor stem, luku tegen doen. Dat je kiest op papier aan die voor CDB. Op papier aan die je kiest. Ja, na alle je gegevens. Dus bij actie, make you lazy, make you look, if alles aan boom, je teken in een kaje dat je kies die ding. Dan gaat deze je zak taki, je alle gegevens hoe je ready. Toch? Alles aan via klop, voor je kan brengen je stem uit naar dat 25 mei. Mensen kunnen onderschatten aan die. Een onderschatting. Dan ben ik mee begonnen. Ja?
Maar waarom ik nog begis maar in deze one is me beju ja wan me begu fu stem de man is weg. Uno me grap. Neef. You chagodoro voor je zeggen. Ja, dat nog. En een parlement voelen toch? Een rokken voor een parlement gaat niet helemaal uit elkaar halen. Maar een rokken voor een parlement is dat de regering verantwoordingsschuldig is aan het parlement. Maar wat zien wij gebeuren? Het parlement is verantwoordingsschuldig aan de regering. Want als het parlement bepaalde zaken heeft ontdekt die door de beugel kunnen, dan is het de coalitie die achter de regering staat. Helemaal. Toch? En dat is een heel vervelende zaak. En daarom heb ik geen vertrouwen in onze trias politica. Toch? We moeten een ander systeem hebben. Toch? Want anders als dit zo door blijft gaan, toch? Nooit meer dorp en omdorp. Nooit. Want de regering heeft fraudeerd en dan hebben mannetjes in het parlement die een verdediging. Toch? Eens had Jan gezegd, een deel van de parlementariërs zijn haatzaaiers. En allemaal zwijgen. Ik zou graag weten, ik ben in het parlement en ik ben op Peking. Oké. Begrijp je? Oké. En zo gebeuren er dingen. Want parlementariër op hem over tap je hem over jappie jappie. Ga je zo om, toch? In het huis van het volk. Helemaal. Huh? Helemaal. Dus allerlei soort zaken. Zo zie je dat die mannen zitten daar, maar die mannen weten niet eens waarvoor ze daar zitten. Je hebt sommigen die daar zitten, ze zitten daar alleen maar om een vinger op te steken. Maar als je actie zou wet hou in, amano sabi. Amano sabi. Je moet goed kijken. Er zijn 3 of 4 mensen uit de coalitie die een mond open doen. De rest is gewoon bankvulling. Bankvulling. Begrijp je? Terwijl van de oppositie, je ziet rapet kennis de. Isabi, kennis de. Maar je bent een roepende in de woestijn. Want de man sabi dat je nak denkt. Isabi, de man sabi. Maar de man hebben power. En daarom moeten we dit systeem gaan veranderen. Dat is nou zo'n 2-partijenstelsel, brada. Republikeinen, Democraten. Klaar. Dan heb je dit soort dingen niet. Isabi. Maar in een systeem die we komen nooit vooruit. Luku a pakketten tori, sam maku etaki. Toch? We krijgen pakketten uit India. Toch? Waarom zeggen ze niet een inschrijving aan een of ander supermarkt of supermarkten die een gunning krijgen om een aantal pakketten te maken voor het volk? Dan is het wat anders. Toch? Dat we zo saptaki, je wil ons voor de gek houden, dan stem je aan winnie, maar onze mensen verdienen toch wat aan. Oké. Maar in dit geval, je gaat naar India, India is Pinamoro Uno. Oké. We zijn men zegt dat we het 17e rijkste land ter wereld zijn, maar dat is niet waar. Umoro Gudu, want oil en gas komt bij. Maar if we look at een situatie die zo, toch? Dan zijn we erger dan Haiti. Helemaal. De man is de man is dat. De man one chain. Of de man one chain. En dat is jammer, brada. Het is heel erg jammer. We moeten uit een ander vaatje gaan tappen. Ja, man. Toch? Anders is het afgelopen met Suriname. Toch? En de man zang effect die binnenpartijen voor positie. Toch? Dat is ook erg. Ja hoor. Potwa man die is sabitaki Amadisi is goed. Hij heeft de kwaliteiten om als president te fungeren. Of hij heeft de kwaliteiten om als een minister te fungeren. Maar omdat de positie makkelijk voor teki. Dat je potaman drapen, einde van de rit, rest 0. Daarom heeft Bouters een aantal van ze weggejaagd. En dan zomaar aan Mayagi de Mangue. Maar isabi apparati aan het taki toch. Daarom in Hussam nooit zeiden we kan jak de Mangue. Maar wanneer je de situatie volgt, toch dan is je duidelijk dat dit bedoelde die man. Want Om Desi was een man van lobby. Toch? Hij heeft ook fouten gemaakt. En je ziet een trang op Chezo toe. Hij heeft ook fouten gemaakt. Maar Om Desi wil op de Surinaamse bevolking, op de lobbying.
Begrijp je? Bij hem maakt het niet uit wie je bent. Toch? Als je als Hindustan president moet worden of als Hindustan vicepresident moet worden en je hebt die kwaliteiten ervoor, gaat hij je plaatsen. Begrijp je? Maar omdat je nou een bepaalde bevolkingsgroep, dat onopot je. Nee, onopot zo. Toch? We zijn Surinamers. Nou, we broeder heb in ons kind. Toch? Dus daarom roep ik ook de partijen die daarmee bezig zijn. Toch? Hoe stop naar Anatori dat die. Toch? Want we hebben behoorlijk kennis in huis. En de politiek opbouwen strana op. Met capaciteit, kennis opbouwen strana op. Want als je hoort dat specialisten Suriname verlaten, verpleegkundigen Suriname verlaten, onderwijzeressen Suriname verlaten. Ze hebben zeggen nou, ik ben angstig om ziek te worden. Ja, man. Isabi. Dus ik bedoel, waarmee zijn deze mannen bezig? Zichzelf te verrijken. Nee, Plugo, ik heb altijd kunnen begrijpen. En je zal me corrigeren als ik het misschien verkeerd heb. Het parlement is niks anders dan dat je bent door het volk gekozen om te spreken namens het volk. En ook om op te komen voor het volk. Ja? Zodat er daadwerkelijk gewerkt kan worden voor het volk. En absoluut in het belang van het volk. Niks meer, niks minder. Wat zien we gebeuren? Het moment dat mensen zijn ingezworen. Naar eigen belang, ja. Friends and family. Met je meid, I want to know. Als maar bij weer niet in de zo. Of naar 3 krom. Of wauwroko. En tegenwoordig gaan we wauwroko toeroko. Want we poten een ministerie. Plus we drukken pot in 2 of 3 commissies. Waar de persoon bakken met geld verdient. Maar een grand view of die buurman. Die op den kwaliteiten, die op aan capaciteit, aan know-how, op chileri, aan stuka. En dan kon je aanmerking. Ja? Kijk hoe men de jongeren het zo moeilijk maakt tegenwoordig om aan een perceel te komen. We vervoeren den grond de jongwang teresma. Kon je aanmerking Johan grond. Dat is wat er gebeurt. Jullie stelen die gronden. Hoe greedy, hoe hebzucht. Hoe dede we ook wel niet Alassanja pakken. Hoe sami no? Je deed niks mee. If this man not take one scope santi fringo in a ology, not in it take me. Toch, hoe hebzucht toch zo jong. Grondconversie, het is alleen maar gekomen voor een kleine groep. En weet je wat men nu ook doet, mijn brada? In de verschillende weken gaat men nu rond dat mensen hun ID-kaart, ja, en hun oproepingskaart dus toch kunnen verkopen. Kan je je voorstellen hoe laf en laag deze mensen zijn, joh? Milobi kondre man met een beroep nou tapu. No ser je ID-kaart. No ser je stemkaart, je oproepingskaart. Omdat nou een jong van de man is goed doet, dan ga je in de pinability. Ja, de achtergestelde buurten. Kom nou tak pinability, maar achtergestelde buurten. Ja, we kan tak pinability, want bewust op pinavolk. Alles wat deze mannen doen niet, naar bewust de man doen. Want dan komt men nu als rennende engel, sta je ID-kaart af naar mij. Dan wil je pina een renteloze lening. Als je ID-kaart als onderpand geeft, kan je een renteloze lening voor 6 maanden krijgen. En na 6 maanden is die lening plotseling 4% per maand. Maal 12. Dan lukt me rente aan rente komt. Mensen, unodweng, want de man is den doel, na mix zo voorusma. No go stem, want tegen een ID-kaart, in een oproepingskaart, in een stem. Ja toch? No doing. En dan moet je mikken dat de smassa ook stem voor het eerst de jongeren, de first voters, en de niet-VHP'ers en niet-ABOP'ers. Mensen, uno mekki smakor, usak van de kono ook doet, stichting, die snelle stichting, dat ik kon, ja mensen,
u kan me kisko tuji, u kan ripareri osoji, u kan verfi osoji, mensen uno trap ko in de zanati. E foyari, anga bijna 60 mun, 7 mun, itaina oso zonder skotu. Gado luki figo tegen tainen, gomit 25 mei. Zodat ik kan stem voor de manzi, me kwantara regering kon ko luku sam, u kan do junu. Toch? No me kisma kisi bon kopu. 5 jaar lang en luki oso sabe broko van een etapu. Gado luki takano broko van een etapu. No me kisma kisu bon kopu. Smak ik kom voor de verschillende politieke partijen. Nog of het aan ding. En dan ben ik even gomit de smak mi partij de NDP's. Liep ding. Ten is toch bij me voor de soort ding netjes. Kan je nog eens vragen? Je zou de netjes zeggen, no, min of NDP, klaar. No een discussie. Min of NDP en ik heb mijn keus al lang gemaakt. Al 5 jaar, 25 mei. Ja. 2020. 12 uur s'avonds wist ik dat ik een grote fout had gemaakt. Dat komt tegen je. Vooral jullie sabi dat you en of de man, maar ik ga in de chucha sana maar zit die toch. Al die mooie woorden, hoe zit met tegen dat mijn programma en zo maar. Mooie woorden die zijn niet waar en ware woorden die zijn niet mooi. Na 4 jaar en 7 maanden weet u dat de mooie woorden van de president, toen voorzitter van de VAP, toen abesabi konyamba mangasma. To ala osabe waka konto kontakangai. Daarom president akom bakayu. Mevrouw nanga sabe ste nyama bami akonyamba mi bakangai. Oh, uno mekisma kizunu. Maar laten wij binnen, dan praat ik nu even als NDP'er en ik begin bij mezelf. Want we hebben morgen als maar. Laten wij ervoor zorgen dat wij blijven werken, dag en nacht, om de ogen van dit volk te openen. Dat they kan zien dat de man is niet meer in een ding. Toch? Meku zorgen dat in alle eenheid, en natuurlijk alle onze abem chin kese ja, ook toe in NDP ade, ja. Uneme klek ubum. Mimaku uneme klek mibum. Nooit niet. Toch? Maar ook ik ga mezelf vaker in de spiegel aankijken van Maku, no vergeti sang, you plicht zou willen voorzitter actie voor doen. En als wij dat allemaal doen, dan wist we abu ching mandi dan kese binnen de partij, meneer tak die partij, want meneer mooi aan de, want geloof me, ze hebben nog grotere problemen dan de NDP. Ik praat nu wel als NDP, ja. Toch? Omdat ik weet dat niemand mij stoppen aan politiek desnoods. Maar gewoon een partij, ik van mijn logo, iets sweetie, een partij. Maar ja, de afgelopen 5 jaar misschien is maar kies sweetie om mijn partij. De loon van een partij gewoon aan trouwen. Deze man, en ik weet zeker ook deze man, want we komen niet in NDP. Nooit niet. Mag ik nog wat zeggen? Yes, meneer Wolf. Yes. Ja, Reno. Ik heb een vaker geruchten de ronde. Een samenwerking NDP, VAP. Ja? NDP heeft ontkend dat de man neurokot naar VAP. Luko heeft Bouterse en Berry en zoiets zou plaatsvinden aan draai in en grip. Ja, absoluut. Ja? Maar ik wil iets duidelijk maken. Twee belangrijke dingen. Als de NDP samen met de VAP in zee gaat, toch? Al die corruptieve handelingen die zijn gepleegd door de VAP, zullen onder de vloermat geschoven moeten worden. Ja. Want mina ga je naar kameraden toch weer op samen. Ja, ja. En daarom willen we die samenwerking, ja. Zwaar. Dus dat is een heel gevaarlijk iets. Laat de NDP daarmee rekening houden. Want if de man doet atori dat die, toch gaan ze uit elkaar spatten. Isabi, ze gaan uit elkaar spatten. En ik weet, als ik het al had gezegd, die kwestie Adin. Als Adin vandaag zegt, ik verlaat de VAP en de NDP en ik kies voor de
de VHP een rechtszaak in tapu. Direct. Isabi? Yes. En zo moeten we niet met elkaar omgaan. Toch? Ja, zo na koswe kos usrefi. Maar even look internationale politieke podia. Zelfs oppositie is stem voor. If belangrijke Tory moet vinden plaats. Helemaal. Dan stemmen ze voor. Begrijp je? Maar ja, zo. Awins asan no boom. Awins asan boom. Ja man, hij stemt voor. Dan hij wakka bij de snoes. Maar kijk, de oppositie van de NDP is kritisch. Toch? En ze komen met allerlei kritische opmerkingen. Terecht. Maar ik vraag mezelf af. Als de VHP-coalitie er bewust van is. Ik vraag me af als ze echt bewust van de kritiek zijn dat de NDP naar voren brengt. Toch? Bij hen gaat het, een wet moet drukken door. Dat is belangrijk. Toch? Voor de Kajan en tak om ik 100 wet. Je maakt 100 wet. Hij volk heb pina. Dan wat heb je bereikt? Dus ik weet het niet hoor, maar het enige wat ik wil zeggen aan het Surinaams volk, Maku heeft het al gezegd. Denk bewust. Handel bewust. Laat men jou niet met pakketten uit een arm land voor de gek houden. Toch? Want men had medicijnen ook laten halen, toch? En een deel van die medicijnen waren niet goed. Ze waren vervallen. Toch? En dan wat about de pakketten zei, kom. Surinamers, wonjang. Toch? Wonjang. En ze willen naar het binnenland gaan. Wel, dit is maar binnenland en je denkt Sabbat en je denkt Gronjang. Wat voor pakketten hebben die mensen daar nodig? En dat is mijn wacht idee. Want die denkt, dit is maar doen. Ja, ze hebben het ook gezegd. Nee, die denkt dat ik aan het doen moest nemen op kiesstand raken. I want to do it. Maar zo werkt het niet hoor. De mensen zijn bewust geworden. Helemaal. En morgen aan verkiezing is door. Morgen is maar bewust. En morgen aan de regering die zijn met blunder. Begrijp je? En morgen wordt dan leggen voor de uitzending doen. Oké dan. Ja toch? Ja. Maar, Milo Bibrala, ik wil nog heel even één ding vragen, verzoeken. Mensen, Ulobo Kondre. Hoe ben je stond denken? En dan begin ik bij de mensen die straks een bepaalde positie gaan hebben. Toch? Begin denk nou, if mi saktak mi de redigi a functie. No go. Want nou de go wanzani. Lek van nou de. Bijna 5 jaar zoveel. Me bekritiseer de padis dag en nacht. Oh, hoe denkt dat? Oh, de travassie, no? Laten we die fout niet maken. En laat me een andere zaak ook hier stressen. Ik, en nu praat ik weer even als NDP'er, sta achter de totale leiding van de partij. Maakt niet uit wie, mevrouw Simons, meneer Abrahams, meneer Adien, meneer Akimboto, meneer Misikaba en alle andere. Mevrouw Bouters. Ja, mevrouw Bouters, ja, absoluut. Ja toch? En de rest van het hoofdbestuur, al de andere mensen. Mina, Kampso en Kampso, Milop Alasma. Laat dat duidelijk zijn. Omdat ik heb gemerkt dat vooral vanuit de VHP, dat is eigenlijk van de Zande. Met allerlei aanvallen opent, dat me Anasari, dat omelanga una bij mi monino, Ramadin van Volksgezondheid, Pechiri mi moniori, omdat meer taki, want overreken we tapen dat min stop taki, anolijk. Anasari, dat tami is een extra voor puram anu. Anasari no, uzitak dat zelf niet leuk. Alles wat bedreigt, hoe bedreigt me. Hoe zorgt het me te lazy? Aanheerlijk, ik ben geen dief hierover. Ja? Meneer Girisma, meneer Lexma op. Ik spreek de waarheid. En dat na een probleem zijn, ik hier nog. Zodra je de waarheid spreekt, im zegt dat je ook naar je gewoon vaker. Het is hard om aan te horen.
Dus unaf denkt dat we chabruya komen, want dat is het hoor. Ze proberen constant tweespal te brengen binnen de NDP. Chaprati, de bitches mabotaki. Anoluk. Ook aan tjis op mandi, om tjin kwari kese. Maar aan het eind van de dag worden we weer die eenheid. Ook al leg uit zo wannie. Begin te kijken binnen jouw huis, VAP'ers. Begin te kijken binnen jouw huis, ABOP'ers. Begin te kijken binnen jouw huis, NPS'ers. Begin te kijken binnen jouw huis, mensen van de BL en alle andere politieke partijen. Fos uan doet die kom ik NDP van Ailukunen van de VT. Want kijk op social media toch. If even was aan komt, dan vergeten mensen dat wanneer ze zo doen, ze ook zo moeten doen. En dan lukt het ja. En dan wang. 1, 2, 3. Bijna 4 dooi en dooi service ook aan je toe. Ja? Dat, hiermee wil ik stoppen om uit te leggen. Ik, Maku, ik sta achter mevrouw Simons, de voorzitter, ja. En de rest van het hoofdbestuur. Ik sta achter mevrouw Bouterse. Ik sta diehard achter meneer Abrahams, meneer Akimboto, meneer Misikaba, meneer Adin. Ja? En alle andere hoofdbestuursleden, want we moeten het samen doen. 100%. Samen moeten we het doen. En samen gaan we jullie overwinnen. Want dat we vrede. Wow, we nu. Meneer Wolf, if you want to talk want je laat zo weten dan. Ja, maar hoe klaar je was, wip de man die stok. Met dat wel laatste aan eten, maar dat is een oorzaak eigenlijk. We hebben gedurende ons proces, dan praat ik over de slavenperiode, toch? We zijn zwaar geïndoctrineerd. Yes. Toch? Heel zwaar zijn we geïndoctrineerd. En op een gegeven ogenblik is die indoctrinatie overgegaan tot de mentale slavernij. Toch? En de indoctrinatie heeft plaatsgehad door verschillende groepen. Toch? Je bent niet bewust van jezelf. Je bent echt niet bewust van je. Dus die indoctrinatie. Men pompt het maar voor je. Men pompt het voor je. En dan vindt die mentale slavernij plaats. Dat leidt tot verdeeldheid. Absoluut. En dat met die die om een politieke partijen in een country. Het hoeft niet zoveel te zijn. Het hoeft niet zoveel te zijn. Toch? Maar het is die politieke verdeeldheid die men heeft gezaaid met die toch? Onopnap tranga. Dus ik hoop dat Surinamers echt hun verstand gaan gebruiken. Kijk, kort gezegd, de NDP behoefde niet te bestaan. Toch? Ja. Als het oude traditionele partijen hun werk hadden gedaan, alles wat de NDP nu heeft gedaan, gedurende haar proces. Moesten ze hebben gedaan. Toch? Als de oude politieke partijen hun huiswerk hadden gemaakt, wat had de NDP meer om te doen? Dat is maar een baf op, toch? Helemaal. Maar nu, alles wat zij hebben verzwijgd te doen, heeft de NDP gedaan. En dan praat men over stabiliteit. Wat voor rommel stabiliteit? Stabiliteit nog ben daar. Toch? Men heeft het volk gewoon bewust dom gehouden. Aïdi Lobamang, we potamang baka. Dat waren wij vroeger. Ik heb het ook gedaan. Aïdi Lobamang, we potamang. Maar hoe bewust waren wij? Dat tamans doen dat man, lukuyang baka. Isabi? Dus het belangrijkste dat ik nu kan zeggen, Surinamers, stembewust, laten wij tenminste 2/3 meerderheid halen, toch? Zodat we niet gechanteerd worden binnen een samenwerking. We willen met ieder samenwerken, maar ik roep alle volgers van de NDP op, toch? Om massaal te stemmen, zodat wij die 2/3 meerderheid halen. Dan is nog naar de regering, dat is een partij op een mofo. Sorry, even niet kan gaan. Toch? Maar als je weinig stemmen haalt, of weinig zetels behaalt, dan heb je een partij hoor je onder druk nou, toch? En dan heb je een probleem. Toch? Dan heb je een probleem. Dus dat is wat ik nu als einde wil zeggen.
Grantani. Dankjewel meneer Wolf, dankjewel meneer Maku. Rantangi. Kijkers, dit was meneer Maku en meneer Wolf in de studio. Ik wil ze nogmaals bedanken dat ze hun tijd vrij hebben gemaakt. Altijd. Om ook de kijkers en volgers van Kulturu TV te woord te staan. Yes. Kijkers, Krishna Lakpat van Kulturu TV en ik wens u een fijne dag verder. Thank you. No hoor not lo, tambri pinu srefi. Una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Suriname altijd dichtbij, je sap toch? In Meati, Srana. www.kulturu.com for the generation.